Nou, we vinden het natuurlijk heel gezellig om ook weer met z'n allen bij elkaar te komen. Er wordt natuurlijk ook echt bijgekletst en vaak aan het eind van de avond doet iedereen gewoon nog even een borreltje. Ook al is het al 10 uur geweest, dan blijft iedereen nog wel even hangen om even ook gewoon sociaal bij te kletsen. De KC-avond is elke maand, 1 keer op een maandagavond. En dan komen we met alle consultants komen bij elkaar. Ook om opdrachten te bespreken, kennis te delen. Business updates. Ja inderdaad, er wordt ook echt inhoudelijk wordt er besproken van waar staan we met Curbman op dit moment en waar willen we vooral met elkaar ook naartoe. Het is echt zo'n avond dat iedereen weer even thuis komt, want als consultant zit je vaak op een klus. Terwijl dit toch echt, en als je hier deze ruimte ook ziet, het is toch echt het hart wel van de organisatie. In principe hebben we een paar vaste agendapunten, maar wordt er ook elke keer een onderwerp aangesneden die op dit moment speelt binnen de organisatie. Zoals de laatste keer hadden we Co-Creating Social Enterprises, een van de nieuwe missies binnen Curbman. Die wordt dan met z'n allen besproken. Ja, en belangrijk is ook dat we aan de ene kant interactief bezig zijn met elkaar en aan de andere kant ook wel weer echt eventjes weten hoe het ervoor staat, weten waar iedereen staat, met welke klussen iedereen bezig is, maar ook dus kennis delen en weer bezig zijn om ook weer meer te weten te komen over elkaar. Ja. En het is ook wel leuk, want we eten altijd van tevoren met elkaar.